Van de morgen tijd begon het met een prachtige opkomst van de zinnen. Daarna de bewolking, maar daarna toch wel weer zinnen. En dan ga je toch weer maait iets zwaar. En morgen wordt het een warme dag voor deze tijd van het hier. Wel, joen en vannacht. Ja, bewolking, een beetje bewolking, maar ik flinke opklarings. En dat betekent dat het vrij helder waar is. De temperaturen zijn 4 graden en dat is best wel hoog voor deze tijd van het hier. Ja, de wind die komt nog altijd uit zuidelijke richting waaien, aan het zuidoost. En die zal zwak of matig wezen. En dan morgen. Morgen wordt het een milde dag, een warme dag, ik zei het al. Ik denk dat we uitkomen zo tussen de 15 en 17 graden op de eilonen. Zo'n 18, 19 graden op het Versteloon. En dan hebben we het door maaitijd, vol op maaitijd. De zinnen is er flink bij, maar let erop dat toch wel wat meer bewolking. In de nacht wat meer bewolking en dan hebben we al eens even kans op wat rein. Ja, dat is toch wel een lietse verstoring. De wind die komt morgen uit het zuiden en het zuidoosten waai. Zal daar gewoon wat meer zuidwest worden en die zal matig wezen of zwak. In kust- en waardgebied letter uit noordelijke richting waai. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Tonge, ik denk een beetje rein, bewolking, maar ik nog een beetje zinnen. Temperaturen 12 graden. Vrijdag en sneeuw, droeg waar onder invloed van een hoge drukgebied. De wind wat meer naar het noorden en het noordoosten. De temperaturen uit 13 graden. In de nachten toch vrij koud, maar kon eens op frost ondergroen. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.